Nou, we staan hier bij de genomineerde kuil. Ja, daar zijn we zelf ook wel trots op eigenlijk. Want ja, we besteden daar toch zorg en aandacht aan. En als je dan genomineerd wordt, nou ja, dat is wel een kroon op je werk. We proberen eigenlijk altijd een beetje te maaien als er toch wat zon in het gras zit, zeg maar. Dus als het lekker weer is, dan niet gelijk gaan maaien, maar even 1 of 2 dagen te wachten, als dat mogelijk is. Streven naar zo'n 40% droge stof, zodat je de kuil ook gewoon goed vast kan rijden en dat de opname ja, op stal ook gewoon goed is. Ja, we proberen altijd voldoende stoppellengte te houden met maaien, zodat er geen grond mee gaat of andere rommel, mestresten. Ja, de rest van de machine is ook goed afstellen, zoals schudden en harken. Verder kuilen we in met de opperwagen, met alle messen. Zoveel mogelijk als dat erin kunnen. En we rijden het vast met een shovel met kuilverdeler. Dus, ja, zodat die echt goed vastgereden wordt. En als we denken dat het te snel gaat, dan sturen we gerust een wagen weg. Of, ook het land, daar zijn we eigenlijk ook wel zuinig op. Want ja, we zitten op veengrond, dus ja, we zijn wel kritisch op bandenspanning en niet te volle vrachten laden en dat soort dingen. En als we aan het inkuilen zijn, dan zorgen we ook altijd wel dat er iemand bij de kuil loopt. Want ja, we hebben geen sloopsilo, dus die kant daar moet je ook wel enige aandacht aan besteden. Ja, een beetje dat losse eraf plukken en erop gooien. En dat maakt het net even een wat strakkere kuil, zeg maar. Zoals je ziet legt er ettenvezel op de kuil. Ja, dit om die bovenlaag ook gewoon goed vast te laten zitten. Dat past wel goed in het rantsoen. Ja, verder hebben we, zeg maar, is de lasagnekuil, dus die moet wat vaker open. We hebben, zeg maar, een haspel. Waar we dat zeil op kunnen draaien en een soort zandslurf, zeg maar, uit één stuk die we heel makkelijk met z'n tweeën er in één keer op kunnen leggen. Dus in dat opzicht proberen we het onszelf ook wel zo makkelijk mogelijk te maken. Voor ons is dit een topkuil, omdat die eigenlijk qua droge stofgehalte is zoals dat we hem willen hebben, rond de 40%. Druas is gewoon hartstikke laag. Ja, een mooi DVE OEB gehalte, zeg maar. En druw eiwit ook niet al te hoog, zeg maar. Dat past ook gewoon goed bij onze rantsoendoelstelling.